Maar eerst voetbal. Binnen een week kinderen een soort verhoor bij een voetbalclub. Stine Vlieneweke Soliet van Puivelde en Hedder nog voor de spelers van Sportclub Heerenveen. De oude weken wien de Jonge, Jansen en Herkes de baas. Jan de Jonge is in alle gevallen ontmoet 1 januari de haattrainer, wielst Johnny Jansen en Gert Herkes zijn assistenten binnen. Zij zorgen we nog naar de typische training van Trond Soliet. Een week daarna gaat er een hele oorzaak aan. Het moet wel duidelijk wezen. Jan de Jonge is een volslijnoren trainer. Werd Soliet nog wel eens een training oersloeg, zal de Jonge er 11e training bij wezen. En werd Soliet nauwelijks communiceerde, praatte de Jonge volle meer met zijn spelers. Het is een volslijnoren training die de spelers eist dan net wend binnen. Dat is moeilijk te zeggen, dat zal ongetwijfeld. Ik heb het gevoel dat ze er wel aan moeten wennen, ja. Maar dat weet ik niet, dat zien we wel. Maar ik heb wel het gevoel ook dat ze het wel leuk vinden. Wat opvalt is de grote groep die het onwijzig is. Het is vrede media, er binnen wat internationals op paad, maar dan nog binnen de 30 spelers. En ook de technische staf is volle grutter. Naast Jan de Jonge zorgen we Tieme Klompen als verdedigingstrainer. Albert van der Sleen is er ook als keeperstrainer. En dan hebben we conditietrainer Joen van Os en de jeugdtrainers Wilco Hellinga en Jeffrey Talan. Maar dan binnen er ook nog de assistenttrainers. Gert Herkes is hier dan bij de club en Johnny Jansen traint al jaren bij Heerenveen en weer de laatste oorlog trainer bij de beloften. Heel enthousiast, minder ingetogen dan Herkes. Open, kan een dolletje maken. Hij kan in 1 training vechten met een speler en vervolgens ook nog grote vrienden zijn. Nou, dat is een kwaliteit die kan soms heel goed van pas komen. Zie jij dit nou als promotie? Ja, als promotie. Kijk, je bent sowieso natuurlijk wel richting het eerste betrokken met het belofte team. En nou kom je er weer een stapje dichterbij bij het eerste elftal. Ja, promotie, ja. Je zit dichter naar de top, hè? Dus op zich is dat promotie. Promotie of net, voor Jansen wie het ook een aparte week. Zo is hij dwaande op maandag met de training van een wedstrijd van de beloften. En zo zit hij de volgende dag te trainen bij de eerste selectie. Ja, het is sowieso moeilijk. Ja, Henk, wat ik al zei, daar werk je al jaren mee samen. En dat is natuurlijk gewoon hartstikke vervelend. Maar ja, wat de rol van Henk verder gaat worden, dat weet ik niet. En ik hoop hem snel weer te zien. Maar volgens mij komt het dan wel een beetje vreemd over. Heb je niet eventjes nog contact met ze? Belletje, sms'je? Nou, ik had sowieso heel weinig contact met Trond en met Chris wel wat meer. En met Henk had ik gewoon het meeste contact. Dit is gebeurd. En Henk hopen we snel ook weer te zien op de club. Nou ja, dan zal er weer contact zijn. En er zal inderdaad als we elkaar zien, dan zullen we het erover hebben met elkaar. Dat zal gebeuren. Gert Herkes komt oer van Heracles. Daar wie hij haattrainer. Maar vastzitter Jan Smit hoef je er maar Gert-Jan Verbeek. En Herkes was voort. Hij zou wel maar rennen bij Heerenveen, maar deze week kwam er in een telefoontje van Jan de Jonge. Die het Herkes er graag bij hebben voor. Loyaal, betrouwbaar, goed mens. En dat is heel belangrijk uiteraard. Dat is het allerbelangrijkste in het leven, maar vooral ook een goede trainer. Ja, het was een korte week, maar die is hartstikke goed bevallen natuurlijk. Het is altijd even nieuw als je ergens op staat. Maar goed, ik heb ook al gezegd, Heerenveen is wel een beetje het Heracles denk ik in het groot. Ik bedoel, veel mensen die echt open van karakter zijn, waar je makkelijk mee praat. En goede verstandhouding met iedereen. Dus nee, prima week. Herkes had een contract tekenen voor een jaar en dat is eens wel opvallend. Want de bestuur had uitsprutsen om maar 1 januari in elk geval terug te gaan met Jan de Jonge. Jan gaat in de winterstop evalueren hoe de zaken verlopen zijn, hoe het gaat op het veld, hoe het gaat met de groep, hoe het gaat met de club, met de directie. Ja, daar zal wel een conclusie uitkomen en ik denk als ik gisteren goed op internet heb gekeken is het de intentie van beide partijen om dat langer voor te zetten. Ja, dat zou dus ook wel betekenen denk ik dat ik tot het eind van het seizoen daarbij blijf bij die staf. Ja, en op het moment dat er andere dingen gebeuren dan is het maar afwachten, maar het is voorlopig in ieder geval de bedoeling dat ik Jan blijf assisteren. Herkes en Jansen binnen de assistenten. Jan de Jonge is de baas. Sa is de rolverdeling heel simpel. Ja, die is vrij duidelijk denk ik. Nou, de rolverdeling is eigenlijk wel duidelijk. Ja, we hebben een aantal vaste dingen afgesproken en straks gaan we erin in groeien. Kijk, als je even een voorbeeld neemt, we hebben vandaag een partijspel gehad en een stuk conditioneel. Nou,
Johnny is hier al heel lang, dus die weet exact van wat we daarmee bedoelen. Dus die is daarmee belast samen met de looptrainer Jeroen van Os. Nou, en we hebben ook sinds een korte tijd een van de beste verdedigers die Heerenveen gehad heeft, Timo Klompen, terug. Nou, en die houdt zich in de partijen spelen. Ik doe dan de algemeen tactische zaken. En hij houdt zich bezig met de achterste lijn van wanneer wel doordekken en wanneer niet. Nou, en dat moet je natuurlijk wel een bepaalde module in vinden. Dat is duidelijk, want dat kan niet in een paar dagen. Maar ja, je kunt er bij 3 jaar mee starten, zodat het maar staat.